Hoofdstuk 3, Windows Live Photo Gallery. Start het programma eerst op via het startmenu van Windows. Is het programma opgestart, dan krijgt u mijn afbeeldingen te zien. Dat is de inhoud van de map met foto's van Windows. In de map mijn afbeeldingen liggen de mappen met uw eigen foto's. Dan zijn er de openbare afbeeldingen. En daarin vindt u de voorbeeldfoto's die Windows standaard bevat. Een andere manier van bladeren is op jaar of op maand. Met de kleine pijltjes opent u de mappen. Klikt u op 2009, dan ziet u alle foto's van 2009. En ook video's worden getoond. Klikt u op juli, dan ziet u alle foto's die in juli of november gemaakt zijn. En een voorbeeldweergave als u de muis boven een foto stuurt. Foto's uploaden naar internet. Selecteer de map of foto's die u wilt uploaden. En kies Online fotoalbum in het menu Publiceren. De drie fotoalbums die op dit moment bestaan zijn te zien en we maken er een vierde bij. Benjamin Schildert. Kies het formaat dat de foto moet hebben. Hoe groter, hoe langer het duurt. Ook het bekijken. De foto wordt naar internet gestuurd. En in dit geval is het maar één foto, omdat we er maar één in de map geselecteerd hadden. U kunt nu meteen het album online bekijken. Maar we gaan eerst alle andere foto's ook selecteren en uploaden. Het album wat we zojuist gemaakt hebben bestaat nu, dus we selecteren dat. En de rest van de foto's worden nu ook geüpload. Na dit uploaden krijgt u ook weer de gelegenheid meteen naar het online album te gaan. Maar we doen dat even via een andere weg. Klik op sluiten. Via de knop rechtsboven in Photo Gallery. Internet Explorer wordt geopend. Het is handig om het venster even te maximaliseren. En dan ziet u een hangslotje. En dat betekent dat het album nog niet voor iedereen beschikbaar is. Daarvoor kunnen de rechten worden aangepast. De machtigingen noemt Windows dat. Machtigingen aanpassen. En dan zegt u mijn netwerk of iedereen. Dat moet u zelf bepalen. U kunt ook nog instellen of mensen de foto's kunnen bewerken. Lijkt me niet handig. Opslaan. En gaan we dan terug naar de SkyDrive. Dan ziet u weer alle mappen liggen. En dan ziet u dat het hangslotje vervangen is door twee poppetjes. Dat betekent dat uw netwerk, dus niet iedereen, zoals bij de andere twee albums, de foto's kan bekijken.